Het Rotterdamse College wil gaan kijken of er mogelijkheden zijn om formeel excuses aan te gaan bieden voor ons gezamenlijke slavernijverleden. U weet wel dat slavernijverleden van een paar honderd jaar geleden, waar wij als huidige samenleving totaal geen verantwoording voor dragen, ons niet schuldig aan hebben gemaakt en simpelweg daar part nog deel aan hebben gehad. Ze gaan dus uit uw naam excuses aanbieden voor iets waar u niet schuldig aan bent. En zo'n excuses is ook niet zonder gevolgen, zeggen ze zelf. Daar moet een consequentie aan gehangen worden. En die consequentie kan vervolgens zijn dat er herstelbetalingen gedaan gaan worden. Dat betalen ze niet zelf uit hun riante wethoudersvergoeding. Nee, dat komt uit uw en mijn portemonnee. Niet zo gek dat we daar als Leefbaar Rotterdam dus mordicus tegen zijn. Een stadsbestuur beslist dit niet zomaar. Een stadsbestuur kan niet zomaar over letterlijk lijken gaan en zeggen, wij gaan dit wel even voor u regelen. Dat hoort niet. Ze hebben het gedaan met Zwarte Piet. De wethouder, de VVD-wethouder Bert Webbinga, heeft Roetoe op zijn kantoor uitgenodigd, samen met de arme studenten die de intocht van Sinterklaas regelden. En die hebben ze uitgelegd waarom wat ze aan het doen waren, fout waren en kwetsend was. Gevolg was dat SNIC, de jongens, de studenten weer, die de Sinterklaas-intocht organiseerden, geen Zwarte Piet meer uit durfde te nodigen. Oftewel, Zwarte Piet omzeep. Hetzelfde zijn ze nu zo'n beetje van plan als het gaat om die excuses. Ze willen partijen aan tafel uitnodigen die zich gaan buigen over hoe met dit probleem om te gaan. U beseft het al, dat zullen alleen diegenen zijn met een belang. Alleen diegenen die subsidie krijgen om die slachtofferrol, waar we het dan over hebben, om die vooral te verstevigen. Daarom zeggen wij, wij gaan er niet over als politiek. Hier gaat de samenleving over. Wij gaan niet, betaald dan wel, het stempeltje racistisch plakken op iedere gemiddelde Rotterdammer die er anders over denkt. Wij zullen daarom blijven strijden en zeggen, niet uit onze naam. Dat mag u van ons verwachten.